Joh, Simotje. Mooi concept dat programma over de koninklijke familie in de Cariben. Dank je, Johnny Cacao. Alleen, ik meen dat voor Bonaire je de plank hebt misgeslagen. Je gasten waren helaas niet representatief voor de huidige Cariben. Geen nood, joh. Ik heb er ook constant last van in mijn programma. En al die geïnterviewde mensen op Bonaire waren helemaal geen Bonaireanen. Het waren allemaal Curaçaoenaars. Zij hebben hoe dan ook een heel ander denkpatroon. Ach, ik wilde weten of de excuses van Rukke met een komma wat uitmaakt. Misschien moet Guillermo excuses aanbieden namens het hele koninkrijk. Oh jee. En wat als dat ook niet voldoende is? Ach ja, Simotje, dat kan gebeuren. Mijn voorouders zijn door God aangesteld om te regeren. Dus jullie kan dan God vragen voor zijn excuses voor het slavernijverleden.